F. And now we can wait for the book from Daniel, the 12th hoofdstuk. Daniel, hoofdstuk 12. Dus je pakt je Bijbel of je pakt je app. Je slaat Daniel, hoofdstuk 12 op. En dan gaan wij vanaf vers 5 lezen. Vanaf vers 5 gaan wij lezen. Ik weet, het staat 60 met 7, maar we gaan vanaf vers 5 lezen. En vanaf vers 5 zegt het: en ik Daniel zag, en zie, daar stonden twee anderen. De ene aan deze oever van de rivier, en de andere aan gene oever der rivier. En dan komt vers 6. En de een zeide tot de man die met de linnenklederen bekleed was, en zich boven het water van de rivier bevond: hoe lang toeft het einde deze wonderbare dingen? Hoe lang toeft het einde deze wonderbare dingen? Toen hoorde ik de man die met linnenklederen bekleed was en zich boven het water van de rivier bevond, zweren bij hem die eeuwig leeft, terwijl hij zijn rechter en zijn linkerhand naar de hemel hief. Eentijds, tijden en een halve tijd. En wanneer er een einde komt aan het verbrijzelen van de macht van het heilige volk, dan zullen al deze dingen voleindig zijn. Dus hij zei: één tijd, tijden en een halve tijd. En wanneer er een einde komt aan het verbrijzelen van de macht van het heilige volk, dan zullen al deze dingen voleindig zijn. En dan gaan we samen naar Handelingen. Handelingen hoofdstuk 1. Misschien kun je uw vinger of een presentje dat je heeft gekregen daar bij Daniel laten staan. Maar we gaan nu naar Handelingen en daarvan gaan we hoofdstuk 1 openmaken en we gaan vers 8 lezen. Handelingen 1, vers 8. En dat zegt: maar gij zult kracht ontvangen wanneer de Heilige Geest over u komt. En gij zult mijn getuigen zijn te Jeruzalem, in geheel Judea en Samaria en tot het uiterste der aarde. Ik herhaal het. Maar gij zult kracht ontvangen wanneer de Heilige Geest over u komt. En gij zult mijn getuigen zijn te Jeruzalem, in geheel Judea en Samaria en tot het uiterste der aarde. En vandaag hebben we een getuige van God die de boodschap kon brengen naar ons. En hij heeft die twee teksten gepakt om daarover een inleiding te doen voor zijn preek dat hij aan ons gaat brengen. Zoals altijd ben ik benieuwd, want iemand kiest niet zomaar een tekst. Broeder Edwin is voor het eerst in ons midden. Jozef, sorry, het is al de tweede keer, hè? sorry broeder. Broeder Jozef is in ons midden. Iemand zijn naam, hè? Iemand zijn naam is een deel van zijn identiteit. Dus als je het fout uitspreekt, of iemand met je voornaam laat corrigeren, heeft niet heel goed gedaan. Sorry dat ik het fout heb gezegd, moet ik het doen. Dan ben ik altijd benieuwd wat de spreker ons daarover gaat vertellen. Dus ik wens je God zegen, ik raak een dienst aan je over, broeder. En dan ga ik hier vooraan zitten. De titel van de preek vandaag is: gij zult kracht ontvangen. En dat is een boodschap voor Gods volk vandaag. En die kan ik zelf ook niet verkondigen zonder dat ik zelf ook kracht ontvang van boven. En ik zou zo doen ook willen vragen om samen met mij neer te knielen, zover dat mogelijk is, te bidden. Dat we kracht mogen ontvangen van de Heer. Vader in de hemel, ik wil u danken voor het voorrecht om deze morgen samen te mogen komen. En ook het voorrecht om uw woord te mogen delen. Vader in de hemel, u hebt beloofd door uw Zoon Jezus Christus, hebt u ons de belofte gegeven. Gij zult kracht ontvangen wanneer de Heilige Geest over u komt. Ik wil u bidden, Vader, dat u over ons wilt komen met uw Heilige Geest.
met kracht. Dat wij de kracht van uw geest mogen ontvangen. Dat ik de kracht van uw geest mag ontvangen. Om uw woord te spreken en niet mijn eigen woorden. Ik bid u dat u de machten van de duisternis wilt verdringen. Dat u deze plaats wilt omringen met uw heilige engelen. Dat uw naam verheerlijkt mag worden tijdens deze eredienst. Dat uw volk hier gesterkt vandaan mag gaan. Vader, ik dank u dat u kracht beloofd hebt. Dat uw beloften waarheid zijn. En dat u uw belofte in vervulling zult doen gaan. Aan een ieder die uw belofte ter harte neemt en gelooft. En daarvoor dank ik. Ik bid u dat u mij wilt leiden in de volgorde van de dingen die ik wil delen. Dat u mij de volgorde van mijn gedachten wilt leiden door uw geest. Dat u mij de woorden wilt geven. Dat het uw woord mag zijn. Tot uw eer. En daarvoor dank ik u in Jezus' naam. Amen. De boodschap van de Bijbel is in feite een hele eenvoudige boodschap. De boodschap van de Bijbel is in feite een hele eenvoudige boodschap. De boodschap aan zondaren is, aan zondaars, bekeert u, want het koninkrijk der hemelen is nabij gekomen. Dat is de boodschap van Johannes de Doper. Dat is de boodschap van de Heer Jezus Christus. Bekeert u, want het koninkrijk der hemelen is nabij gekomen. De boodschap die God geeft aan diegenen die bekeerd zijn. Die tot bekering gekomen zijn. En die verlangen naar gerechtigheid en naar heiligheid. Is gij zult kracht ontvangen. Natuurlijk, de Bijbel spreekt over veel andere onderwerpen. Maar de kern. Als het gaat om de gerechtigheid. Die wij door de Heer Jezus Christus mogen ontvangen. Is de boodschap bekeert u. En de belofte gij zult kracht ontvangen. Bekering betekent dat wij ons afkeren van onze zonden. Dat wij in plaats van Gods wet te overtreden, dat wij Gods wet gaan gehoorzamen. Dat er dus een verandering plaatsvindt in ons denken. En dan het evangelie is de belofte dat God onze zonden om Christus wil vergeet. Omdat de Heer Jezus Christus voor ons aan het kruis is gestorven. En dat God ons kracht geeft om een heilig en rechtvaardig leven te leiden. In gehoorzaamheid aan Gods geboden. Die wij niet in eigen kracht kunnen houden. Ik zou u willen vragen om samen met mij Openbaring 1 vers 7 te willen opzoeken en te lezen. In Openbaring 1 vers 7 daar staat: zie, hij komt met de wolken. En elk oog zal hem zien. Ook zij die hem doorstoken hebben. En alle stammen der aarde zullen over hem weeklagen. Ja, amen. Zie, hij komt met de wolken. De Heer Jezus Christus zal wederkomen. En in de Bijbel staat heel duidelijk dat hij zal komen om te oordelen. In gerechtigheid. En dat betekent dat diegenen die die boodschap, die oproep tot bekering niet ter harte hebben genomen. Die zullen geoordeeld worden bij de wederkomst van Jezus Christus. En die zullen hun straf dragen. Omdat zij het evangelie verworpen hebben en de oproep tot bekering niet ter harte hebben genomen. Alle ogen zullen hem zien. En toch staat er ook een andere tekst. In Hebreeën 12 vers 14. En indien u de mogelijkheid hebt om notities te maken en aantekeningen te maken. Ik ga straks hele belangrijke dingen delen. Ik raad u aan, als u een pen en papier hebt om aantekeningen te maken en het op te schrijven. Dat is natuurlijk uw vrijheid om die keuze te maken, maar ik kan me herinneren toen ik zelf begon met de Bijbel te bestuderen. Ik heb thuis een doos vol staan met allemaal kladblokken, notitieblokken die ik allemaal vol geschreven heb. Elke keer wanneer ik een preek hoorde, dat ik dacht, hé, hier leer ik iets, ben ik gaan schrijven. Ik heb daar zelf heel veel aan gehad, dus ik raad dat ook van harte aan andere mensen. Hebreeën 12, vers 14.
Er staat: jaagt naar vrede met allen en naar de heiliging, zonder welke niemand de Heer zal zien. Jaagt naar vrede met allen en naar de heiliging, zonder welke niemand de Heer zal zien. We hebben dus twee teksten in de Bijbel. Aan de ene kant staat daar dat wanneer de Heer Jezus Christus terug zal komen op de wolken met macht en majesteit, dat alle ogen hem zullen zien. En tegelijk staat er in Hebreeën: zonder heiliging zal niemand de Heer zien. Hoe kunnen wij die teksten samenbrengen? Dat betekent dat zonder heiliging niemand de Heer zal zien en leven. Want allen die niet geheiligd zullen zijn bij de wederkomst van Jezus Christus, zullen geoordeeld en vernietigd worden. Die zullen door de heerlijkheid van zijn aanschijns, de heerlijkheid van de Heer Jezus Christus, verteerd worden als door vuur. Zo staat het in de Bijbel beschreven. En dus is de vraag: wat is heiliging? Zonder heiliging zal niemand de Heer zien. Bent u Adventist? Ziet u uit naar de komst van de Heer? Wilt u de Heer zien? En leven? Zonder heiliging gaat dat niet door, dat laatste. Niemand zal de Heer zien zonder heilig maken. Ook zijn de heiligheid de paus niet. Ook zijn de heiligheid de Dalai Lama niet. Ook de kardinalen van de Rooms-Katholieke Kerk niet. Ook de aartsbisschoppen niet. Ook de bisschoppen niet. Ook de priesters niet. Ook de diakenen niet. Ook de prezers van de Protestantse Kerk Nederland niet. Ook de predikanten van de Adventkerk niet. Ook de pastoor niet. Ook de voorzitter van de Nederlandse Unie niet. Ook de president van de Generale Conferentie niet. Ook ik niet. Ook u niet. Ook al de heiligen die door de paus zijn heilig verklaard, zullen de Heere niet zien zonder heiligmaking, indien zij niet daadwerkelijk geheiligd zijn. Niemand, staat er in de Bijbel, zal de Heere zien zonder heiligmaking. En zodoende is de vraag aan iedere christen, aan ieder die belijdt deel te zijn van Gods gemeente: wilt u heilig worden? Zo niet, dan is daar de deur. Dan mag u vertrekken, per direct. En dan mogen zondaars binnenkomen. Dan mogen zondaars met al hun fouten en problemen, met al hun karaktergebreken, met al hun zonden, met al hun pijn en verdriet dit huis vullen. En hier plaatsnemen op de stoelen. En de kerkbanken vullen. Zondaars. Gebroken mensen. Mensen die door het leven gevormd en misvormd zijn. Die gekrenkt zijn. Die een karakter, misschien een ontzettend moeilijk karakter hebben. Onmogelijke mensen mogen dan binnenkomen. Mensen met wie je niet kunt leven. Met wie je geen fatsoenlijk gesprek kunt hebben. Ik was er één van. Van die onmogelijke mensen. Godzijdank dat er genade is. Het is een boodschap voor onmogelijke mensen. Rebelse tieners die hun ouders het leven zuur maken. Ongeduldige ouders die hun irritaties niet kunnen bedwingen. Knorrige opa's en oma's die altijd wat te mopperen en te klagen hebben. Egoïstische, zelfzuchtige, narcistische, ongeciviliseerde, barbaarse, wereldvreemde en moeilijke mensen. Getatoeëerde binken die hun agressie niet onder controle hebben. Drugsverslaafden, van marihuana rokende tieners tot crackverslaafden. Alcoholisten, zwervers die buiten de maatschappij staan omdat de maatschappij hen heeft verworpen of omdat zij het systeem wantrouwen en niet geheel onterecht misschien. En op hun eigen manier misschien vechten tegen het kwaad. Dit is een boodschap voor zondaars. Jawel, geweldplegers, overspelers, hoeren.
Mensen vol list en bedrog, misschien zelfs belastingambtenaren, wittebordencriminelen, Hells Angels, hanggroep jongeren, probleemjongeren. Die laatste hoorde ik ook ooit eens bij. Het evangelie is voor zulk. Want de Heer Jezus zei, ik ben niet gekomen om rechtvaardigen te roepen, maar zondaars tot bekering. Amen. En toch, ik zou het geweldig vinden als al deze mensen met al deze problemen deze kerk zouden vullen. De Adventkerk zouden vullen. Amen. Mits zij geheiligd willen worden. En zonder heiligmaking zal niemand de Heer zien. Het is één ding om een karakterprobleem te hebben. Dat is geen probleem voor God. Maar om daarmee tevreden te zijn, dat is het probleem. En dat is het probleem wat wij als Adventisten hebben. Wij zijn tevreden met onszelf. Omdat wij menen, wij zijn reeds heilig. Wij zijn reeds Adventist. Ik bedoel, we gaan op Sabbat naar de kerk. Wat wil je nog meer? Zondaars? Ja, op zondag gaan zondaars naar de kerk misschien. Daarom komen die eerste vijf letters misschien overeen, toch? Maar in de Adventkerk hebben wij daar zondaars? Nee, toch? Zijn die zondaars? Ik geloof het niet. Bent u al heilig, broeder? Bent u al heilig, zuster? Of bent u schijnheilig? Daar preken zondaars zo doorheen. Dat is een van de redenen waarom veel van die mensen die ik opgenoemd heb met al hun problemen niet naar de kerk komen. Zondaars. Voor zulken is het eeuwig leven. En toch roept het evangelie ons om heiligen te worden. En het evangelie roept ons op om ons te bekeren van onze zonden. Zondaars met al hun karakterproblemen mogen tot de Heer Jezus Christus komen. Met al hun verslavingen, met al hun zwakheden, met al hun pijn en met al hun verdriet. Er is vertroosting, er is vergeving en er is kracht voor verandering. Wilt u vrij worden van uw zonde? Wilt u heilig worden? Wilt u vrij worden van uw karakterproblemen? Wilt u vrij worden van uw irritatie? Van uw trots, uw agressie, uw verslavingen, uw slechte gewoontes, uw lusten? Dan is deze boodschap voor u. Gij zult kracht ontvangen. Indien u niet geheiligd wilt worden, ik zeg het nogmaals, daar is de deur. In Gods gemeente zijn zondaars welkom, mits zij geheiligd willen worden. Want iemand die naar de kerk gaat en een vorm van godsdienst beleidt, maar niet geheiligd wilt worden, die verloochent de kracht daarvan. De Heer Jezus is bij machte om een zondaar te veranderen in een heilige. En het is niet aan ons om te kijken, oh, broeder zo en zo, zuster zo en zo. Ja, nee, dat is de zondaar, dat is de heilige, dat is de schijnheilige. Dat is niet aan ons. God ziet het hart aan. De een komt van ver. Iemand die in de maatschappij misvormd is en gekrenkt is en vertrapt is. En daar op een natuurlijke manier op gereageerd heeft. Die zal misschien een heel moeilijk karakter hebben. Heel moeilijk zijn in de omgang. Sociaal onhandig noemen ze dat. Terwijl iemand die een goede opvoeding heeft gehad, een goede opleiding, een goede baan, altijd een vorm van civilisatie om zich heen heeft gehad, kan misschien een moreel acceptabel, sociaal liefelijk mens zijn. En kan, als hij zichzelf gaat vergelijken met die ex-drugsverslaafde of ex-alcoholist,
denk je van, nou ja, kijk mij nou. Ik ga naar de kerk, kijk hem. Komt ook wel naar de kerk, maar ook niet altijd. Broeders en zusters, het is niet aan ons om te oordelen. Het is niet aan mij om van u te zeggen, u bent dit of u bent dat. De Heer zal recht spreken. Amen. Het is aan mij wel om te verkondigen wat het woord zegt. Zonder heiliging zal niemand de Heer zien. Wat is heiliging? Heilig hen in uw waarheid. Uw woord is de waarheid. Dat in Johannes 17, vers 17 zijn de woorden van de Heer Jezus Christus. Dit woord, de Bijbel, is hetgene waardoor wij geheiligd moeten worden. Als wij heilig willen zijn, en zonder heiliging zal niemand de Heer zien, dan zullen wij in overeenstemming moeten leven met het woord. En dat betekent dat we het moeten bestuderen. Dat we moeten weten wat de wil van God is. Hoeveel waarheid hebben wij dan nodig uit dat woord om heilig te worden? In Johannes 16, vers 13, daar staat: doch wanneer hij komt, de geest der waarheid, zal hij u de weg wijzen tot de volle waarheid. Dus de Heilige Geest zal ons in de volle waarheid leiden. En het woord van God is de waarheid. Met andere woorden, de Heilige Geest zal ons in de volle waarheid van het woord van God leiden. Dat betekent ook dat wij de volle waarheid nodig hebben om de volheid van de Heilige Geest te ontvangen. Daar kom ik straks nog op. In Johannes 8, vers 31 tot 32. Misschien kunnen we dat samen lezen. Johannes 8, vers 31 tot 32. Jezus dan zeide tot de Joden die in hem geloofden: als gij in mijn woord blijft, zult gij waarlijk discipelen van mij. Zijt gij waarlijk discipelen van mij. En gij zult de waarheid verstaan. En de waarheid zal u vrijmaken. En in die context spreekt de Heer Jezus Christus over vrij van zonde. De Heilige Geest leidt ons in de volle waarheid. Dat is wat de Heer beloofd heeft. Het woord van God is de waarheid. Waardoor wij geheiligd worden. Wanneer wij in het woord blijven, zijn wij waarlijk de discipelen van de Heer Jezus Christus. En gij zult de waarheid verstaan en de waarheid zal u vrijmaken van zonde. Wilt u vrij worden? Dan is deze boodschap voor u. Gij zult kracht ontvangen. Ik zou graag met u Daniël 12, vers 5 en 7 over willen slaan. Daniël, hoofdstuk 12, vers 5 tot 7. En ik, Daniël, zag en zie, daar stonden twee anderen, de een aan deze oever van de rivier en de ander aan gene oever der rivier. En de een zei tot de man die met linnen klederen bekleed was en zich boven het water van de rivier bevond: hoe lang toeft het einde deze wonderbare dingen? Toen hoorde ik de man die met linnen klederen bekleed was en zich boven het water van de rivier bevond zweren bij hem die eeuwig leeft, terwijl hij zijn rechter en zijn linkerhand naar de hemel hief: een tijd, tijden en een halve tijd. En wanneer er een einde komt aan het verbrijzelen van de macht van het heilige volk, dan zullen al deze dingen volleindigd zijn. Wanneer er een einde komt aan het verbrijzelen van de macht van het heilige volk, dan zullen al deze dingen volleindigd zijn. Broeders en zusters, er komt een einde aan het verbrijzelen van de macht van het heilige volk. Dat betekent dat de macht van het heilige volk weer hersteld zal worden. Dat de heiligen weer kracht zullen ontvangen. Waarom hadden de heiligen dan geen kracht? En wat is de kracht van het heilige volk? In Handelingen 1 vers 8
We hebben het al gelezen tijdens de schriftlezing. Dan zegt de Heer: maar gij zult ontvangen de kracht des Heiligen Geestes die over u komen zal. En gij zult mijn getuige zijn. Dus de kracht van het heilige volk is wordt ontvangen en is de Heilige Geest. Zonder de Heilige Geest hebben de heiligen geen kracht en kunnen de heiligen geen heiligen zijn. In Lucas 11 vers 13 staat dat wij de Heilige Geest ontvangen door gebed. In Handelingen 5 vers 32 staat dat de Heilige Geest gegeven wordt aan wie hem gehoorzaamt. En vandaar dat die vraag ook zo belangrijk is. Wilt u heilig worden? Wilt u rechtvaardig worden? We hebben gelezen in Daniël dat er een einde komt aan het verbrijzelen van de macht van het heilige volk. Maar het betekent dat daar een periode aan vooraf gaat waarin het heilige volk van haar kracht beroofd wordt. En wat is daar dan gebeurd? Waardoor is het heilige volk van haar kracht beroofd? Is dat belangrijk om te weten? Als het heilige volk, het volk van God, die kracht weer terug zal krijgen? Ik wil samen met u lezen in Daniël hoofdstuk 11. Vanaf vers 28. We spreken het over de koning van het noorden. En voor wie het bestudeerd hebben, is het heel duidelijk dat het spreekt over het pausdom. Daar gaan we geen doekjes om binden. Laten we de dingen noemen bij naam. Daniël hoofdstuk 11 vers 28. Dan zal hij naar zijn land terugkeren met rijke haven. En zijn hart zal zijn tegen het heilig verbond. Zijn hart zal zijn tegen het heilig verbond. Zo zal hij doen en naar zijn land terugkeren. Vers 29. Ter bestemde tijd zal hij opnieuw in het zuiden binnenvallen. Maar de laatste keer zal het niet zijn zoals de eerste. Er zullen schepen der Kittiërs tegen hem komen, zodat hij afgeschrikt wordt. Maar op de terugweg zal hij vergroot worden tegen het heilig verbond en tot daden overgaan. Dan eerst lezen we, zijn hart zal zijn tegen het heilig verbond. Dan lezen we, hij zal vergramd worden tegen het heilig verbond. In het Grieks staat dan letterlijk, hij zal schuimbekken tegen het heilig verbond. Hij zal razend worden vanwege dat verbond. We lezen verder in Daniël hoofdstuk 11. En teruggekeerd. En teruggekeerd zal hij zijn belangstelling wijden aan hen die het heilig verbond verzaken. De King James zegt daar, he shall even return and have intelligence with them that forsake the holy covenant. In het Grieks betekent het woord daarna wat hier vertaald is als have intelligence of als belangstelling wijden aan om mentaal af te zonderen. Hij zal hen onderwijzen, hij zal hen leren. Dus antichrist zal diegenen die afvallen van het verbond van God onderwijzen. En dan staat er in vers 31 dat die geloofsafval gevolgd wordt door het feit dat antichrist militaire macht krijgt. Dan zullen strijdmachten door hem op de been gebracht worden. Zij zullen het heiligdom, de vesting, ontheiligen. Het dagelijks offer doen ophouden en een gruwel oprichten die verwoesting brengt. Dus de ware eredienst tot eer van de alleen ware God wordt vervangen door een valse religie, door afgoderij, die hier met militaire macht geïntroduceerd wordt. En dan staat er in vers 32, en degenen die zich misgaan tegen het verbond, in de Statenvertaling staat er, en die goddelooslijk handelen tegen het verbond, zal hij door vleierijen tot afval bewegen. Maar het volk dat God kent zal sterk zijn en daden doen. We zien dus duidelijk een contrast tussen twee groepen mensen. Er zijn diegenen die goddeloos handelen tegen het verbond. Die onderwezen worden door de antichrist. Wiens hart
Gericht is tegen het verbond, die zal schuimbekken tegen het verbond en razend en woedend worden tegen het verbond. En er is het volk dat zijn God kent. Wat is dan dat verbond waar we het hier over hebben? In Hebreeën 8, vers 10 tot 12 vinden wij het antwoord. Hebreeën 8, vers 10 tot 12. Want dit is het verbond dat ik met het huis Israëls maken zal na die dagen, zegt de Heer. Ik zal mijn wetten in hun verstand geven en in hun harten zal ik die schrijven. En ik zal hun tot een God zijn en zij zullen mij tot een volk zijn. En niet langer zullen zij een ieder zijn medeburger en een ieder zijn broeder leren, zeggende, ken de Heer. Want allen zullen zij mij kennen, van de kleinste tot de grootste onder hen. Want ik zal genadig zijn over hun ongerechtigheden en hun zonden zal ik niet meer gedenken. Want allen zullen zij mij kennen. Het volk dat zijn God kent, zal sterk zijn en daden doen. Maar we lazen in Daniel dat de macht van het heilige volk verbrijzeld zal worden. Hoe dan? Omdat het volk zijn God niet meer kent. En de kracht die rust op het geloof in de belofte van God ontnomen werd, doordat die beloften niet meer helder waren, niet meer duidelijk waren. Het evangelie was niet meer kenbaar. Of was niet meer gekend door de mensen. Vooral in de donkere middeleeuwen, voor Wycliffe, voor Johannes Huss, voor Martin Luther, was er een gigantische geestelijke duisternis. Maar het heilige verbond is Gods belofte. Ik zal mijn wetten in hun verstand geven en in hun harten zal ik die schrijven. Dat is waar de paus zich tegen verzet. Dat is wat hij haat. Dat er een volk is die God wil gehoorzamen. En de reden is heel eenvoudig. Er staat in Handelingen 5, vers 32 dat de Heere zijn geest zal geven aan wie hem gehoorzamen. Met andere woorden, als de paus de Sabbat rustdag kan veranderen en die dag een zondag maakt, zodat mensen Gods vierde gebod niet meer gehoorzamen, kan Gods volk niet in de volle waarheid wandelen. Als de paus mensen ertoe kan verleiden om afgodsbeelden te maken en te dienen. En we hebben ook tegenwoordig van die Heer Jezus plaatjes die in veel kerken, in de Adventkerk ook gebruikt worden. Ik vind daar iets van. Maar het feit dat daar afgodsbeelden de kerk werden binnengebracht en daarmee het tweede gebod overtreden werd, het zijn deze gruwelen die het huis van God verontreinigen, waardoor de tempel ontheiligd wordt, waardoor Gods volk van kracht beroofd wordt. Het is in die mate waarin wij bereid zijn gehoorzaam te zijn, bereid zijn om ons kruis op ons te nemen en te sterven aan ons eigen ik. In die mate zullen wij de Heilige Geest ontvangen. In die mate zullen wij ook leven in de kracht van de opstanding van de Heer Jezus Christus. Amen. Hoeveel van Gods wet wilt u in uw verstand geschreven hebben? Hoeveel van Gods wet wilt u in uw hart geschreven hebben? Dat betekent dat uw hele denken en uw hele voelen in overeenstemming gebracht moet worden met Gods woord. En dat is niet iets wat u zelf moet doen. Dat is iets wat de Heer beloofd heeft. Ik. Er staat niet jij zal dat doen. Er staat niet u zal dat doen. Er staat ik. Ik, de Heer, zegt hij, zal mijn wetten in hun verstand geven en in hun harten zal ik die schrijven. Dus wij mogen eenvoudig bidden. Heer, ik heb deze zonde. Ik zit hiermee. Ik heb dit zondige verlangen. Ik worstel hiermee. Ik weet dat dit niet uw wil is. Maar u hebt beloofd uw wet in mijn hart te schrijven. Schrijf, o Vader, uw wet in mijn hart. Amen. Zo eenvoudig is het. Heere, maak mij bereid uw wil te doen als ik merk dat ik niet die bereidheid heb. Het is niet moeilijk. Maar we mogen de Heere vragen om alles waar wij tegenaan lopen. Alles wat onze verlossing in de weg staat, kan Hij wegnemen. We lezen ook over deze verbondsbelofte in Ezekiel. Ik zal niet de hele tekst lezen. Maar er staat in Ezekiel 36, vers 27.
Daar spreekt het over het nieuwe verbond. En dan staat er, en ik zal mijn geest geven in het binnenste van u. En ik zal maken dat gij in mijn inzettingen zult wandelen en mijn rechten zult bewaren en doen. Met andere woorden, het is volledig aan God. Hij is degene die het in u, het willen en het werken in u bewerkt. Maar het is aan u om uw zaligheid te bewerken met vrees en leven. En die twee gaan samen. Het is door het geloof dat wij deze kracht ontvangen. En het is tegen dit verbond dat Antichrist zich met al zijn macht verzet. En ik heb het reeds in een andere, in het Engels heb ik het reeds gedeeld, maar ik zal het ook in het Nederlands delen, want ik denk dat het een belangrijke boodschap is. Waarom is de zondag zo belangrijk voor de paus? Waarom is die zondag zo belangrijk voor de paus? Er staat, staat er met mij Exodus hoofdstuk 20, ook alsjeblieft. Exodus hoofdstuk 20. Er staat vanaf vers 8. Gedenk de Sabbatdag, dat gij die heiligt. Zes dagen zult gij arbeiden en al uw werk doen. Maar de zevende dag is de Sabbat van de Heere uw God. En dan gaat het verder. Maar het is de Sabbat van de Heere uw God. Dan staat er in Markus 2 vers 28. Markus hoofdstuk 2 vers 28. Daar zegt de Heer Jezus. De Sabbat is gemaakt om de mens en niet de mens om de Sabbat. Alzo is de Zoon des Mensen hier ook over de Sabbat. Dus de Sabbat is de dag van de Heer uw God, staat in de 10 geboden. En in het evangelie van Marcus daar staat, zo is ook de Zoon des Mensen hier ook over de Sabbat. Met andere woorden, in het Sabbatgebod hebben we de goddelijke natuur en de menselijke natuur van Jezus Christus die samengebracht worden. Het is de dag van de Heer uw God en de dag van de Zoon des Mensen. En door het houden van de Sabbat erkennen wij Jezus Christus als de vlees geworden Zoon van God. Als volledig God en als volledig mens. Amen. Maar op het moment, mag ik uw aandacht? Op het moment dat de paus die rustdag verlegt van de Sabbat naar de zondag. Wat claimt hij op dat moment te zijn? Hij claimt ineens de Heer uw God te zijn en de Zoon des Mensen. Hij claimt daarmee de vlees geworden Zoon van God op aarde te zijn. En degene wanneer er een universeel wereldwijd zondagsgebod uitgevaardigd wordt. En ieder die dan dat gebod zal houden zal daarmee de paus erkennen. Als de Heer zijn God en als de Zoon des Mensen. Want de Bijbel schrijft deze macht toe aan de Heer. Ja, de Bijbel schrijft de ware rustdag toe aan de Heer onze God en aan de Zoon des Mensen. Ziet u het belang van de Sabbat? Amen. Elke dag, elke week, wanneer u de Sabbat houdt, dan is dat een geloofsbelijdenis. Dat u gelooft in God als schepper. Amen. En dat u gelooft in de Heer Jezus Christus. Amen. Als volledig God, de Heer uw God en als de Zoon des Mensen. En het is tegelijk een verwerping van de macht van het pausdom en van zijn godslastelijke claims. Is dat duidelijk zo? Dus op het moment wanneer wij spreken over het heilig verbond waar Antichrist zich tegen zal keren. De reden daarvan is dat de paus, en dat staat ook in Daniël heel duidelijk, dat hij zichzelf zal verheffen tot God en zich zal verheffen boven alles wat aanbeden wordt. En hetzelfde lees je ook in 2 Thessalonicenzen hoofdstuk 2 over de mens der wetteloosheid. Die zich zet in de tempel Gods alsof hij God zou zijn. Maar we hebben gelezen. We hebben gezien dat doordat Antichrist zich door de eeuwen heen tegen dat verbond van
God verzet heeft, is het volk van God van haar kracht beroofd. Want wij ontvangen de Heilige Geest in die mate waarin wij het verbond van God, de wet van God gehoorzamen en de belofte van God geloven. Maar hoe lang zal de gramschap van Antichrist zegen hier? In Daniel hoofdstuk 8, vers 9 tot 14 lezen wij het antwoord. Ik zou dat graag met u willen lezen. Het is een bekende tekst voor diegenen die al langer in de Adventkerk komen. Ik vertel hier niets nieuws wat dat betreft. Daniel 8, vers 9 tot 14. Daar staat, en uit één daarvan, dat is uit één van die vier honden, lees je daarover een geitenbok en een ram. Of eerst die ram en dan die geitenbok. En daar komt die geitenbok, die heeft vier hoorns. En uit die hoorn, uit één van die hoorns, komt een kleine hoorn, die groeit uit, zeg maar. En dat stelt het Perzische Rijk voor, dat veroverd wordt door het Griekse Rijk. Vervolgens heb je de zogenaamde Diadochi. De nakomelingen, de generaals van Alexander, die het koninkrijk van Alexander, het Griekse Rijk, het Macedonische Rijk, onder zich verdelen. En daar komt dan deze macht uit op. Wat uiteindelijk het Romeinse Rijk voorstelt en in de latere fase het pausdom. Daar staat dan in vers 9, en uit één daarvan kwam weer een hoorn voort, die klein begon, maar die zeer groot werd tegen het zuiden. Tegen het oosten en tegen het sieraad. Ja, zijn grootheid reikte tot aan het Heer des hemels. En hij deed er van het Heer vallen. Van het Heer namelijk van de sterren der aarde vallen. En vertrapte ze. Zelfs tegen de vorst van het Heer maakte hij zich groot. En hem werd het dagelijks offer ontnomen. En zijn heilige woning werd nedergeworpen. En een eredienst werd in overtreding ingesteld tegenover het dagelijks offer. En hij kreeg de waarheid der aarde, en wat hij ook deed, gelukte hem. Met andere woorden, hier komt een antichristelijke macht op, die een valse eredienst instelt in overtreding en het heiligdom verontreinigt. Dus eigenlijk lees je weer hetzelfde als wat we gelezen hebben in Daniel hoofdstuk 11. En dat is eigenlijk ook logisch, want Daniel hoofdstuk 11 is een toelichting van Daniel hoofdstuk 8. Het visioen in Daniel hoofdstuk 8... Aan het einde van Daniel hoofdstuk 8 staat dat Daniel het niet begreep, niemand begreep het. Maar dan de hoofdstukken daarna leggen dat verder uit. Ga ik te snel? Prima. Oké, prima. Daar staat dus dat die eredienst in overtreding wordt ingesteld. Dat zijn heilige woning werd neergeworpen. In Daniel 11 hebben we gelezen, hij zal het heiligdom verontreinigen. Ontheiligen. Maar dan staat er in vers 13 en vers 14. Toen hoorde ik een heilige spreken. En een andere heilige zeide tot degene die gesproken had. Hoe lang zal dit gezicht gelden? Het dagelijks offer en de ontzettende overtreding. Het prijsgeven van het heiligdom en het vertrappen van het Heer. En hij zeide tot mij. 2300 avonden en morgens. Dan zal het heiligdom in rechten hersteld worden. Bekende tekst voor ons als Adventisten. Maar ik zou u willen wijzen op het feit dat die vraag hoe lang ook in Daniel hoofdstuk 12 gesteld wordt. Daniel hoofdstuk 12, we hebben het al gelezen. Daar zien we deze man in linnenklederen die zijn handen opheft naar de hemel en die zweert bij hem die eeuwig leeft. En dan komt er een belofte. In Daniel hoofdstuk 12. Een tijd, tijden en een halve tijd. En wanneer er een einde komt aan het verbrijzelen van de macht van het heilige volk. Dan zullen al deze dingen voleindigd zijn. Hoe lang zal deze gramschap van Antichrist voortduren? Hoe lang zal het heilige volk van haar kracht beroofd worden? Hoe lang zal het heiligdom neergeworpen worden? 2300 morgens en avonden en morgens. Met andere woorden, aan het einde van die 2300 dagen. En in de profetie is daar een principe dat een dag
een jaar symboliseert. Dus 2300 jaar, aan het einde van die 2300 jaar zal het heilige volk weer kracht ontvangen. Het is fijn, broeders en zusters, dat u weet wanneer dat jaar begon, die tijdsprofetie begon. Dat u weet wanneer die tijdsprofetie eindigde. Prijs de Heer voor die kennis die u heeft. Maar heeft u ook kracht ontvangen? Want dat is het hele doel van deze profetieën. Dat het heilige volk weer kracht zal ontvangen om heilig te leven. Broeders en zusters, ik heb goed nieuws voor u. Gij zult kracht ontvangen. Gelooft u dat? Gelooft u dat u kracht zult ontvangen? U hoeft mijn woord er niet voor te nemen. Ik zal u uit de Bijbel laten zien dat u kracht zult ontvangen. We lezen namelijk hier in Daniël 12. Misschien lezen we het nog een keer, laten we het analyseren. Wat zien we hier? We zien een man in linnen klederen. Die zijn handen opheft naar de hemel. En die zweert bij hem die eeuwig leeft. En dan spreekt het over een tijd, tijden en een halve tijd. En dan komt er een belofte. Dus we hebben een eed, want er wordt gezworen. We hebben een tijdsprofetie en we hebben een belofte. De Bijbel heeft veel te zeggen over de eed en de belofte. En daar wil ik met u naar kijken. Ik zou u willen vragen om samen met mij Openbaring hoofdstuk 10 open te slaan. Openbaring hoofdstuk 10. Daar lezen wij over een machtige engel die afkomt van de hemel naar beneden. Wiens gezicht straalt als de zon. Zoals ook beschreven staat van de Heer Jezus in het eerste hoofdstuk van Openbaring. Met andere woorden, het is de Heer zelf. Die als de engel des Heren, zoals de Heer zich in het Oude Testament openbaarde aan zijn volk, afkomt van de hemel. En dan staat er, en laat me heel duidelijk zijn, wanneer de Bijbel spreekt over de Heer Jezus Christus als een engel des Heren, betekent dat niet dat hij een engel is. Daar wil ik heel duidelijk over zijn, want er staat in de Bijbel, hij heeft niet de natuur van engelen aangenomen. Maar gewoon zonder van mensen, van ons. Daar staat, we lezen over deze engel. Hoofdstuk 10, Openbaring hoofdstuk 10, vers 5 tot 7. En de engel die ik zag staan op de zee en op de aarde, hief zijn rechterhand op naar de hemel. En zwoer bij hem, die leeft tot in alle eeuwigheden. Die de hemel geschapen heeft en hetgeen daarin is. En de aarde en hetgeen daarop is. En de zee en hetgeen daarin is. Er zal geen uitstel meer zijn. In het Engels staat daar, there shall be time no longer. De tijd komt ten einde. De tijdsprofetie is vervuld. Maar in de dagen van de stem van de zevende engel, wanneer hij bazuinen zal, is ook voleindigd het geheimnis van God. Gelijk hij zijn knechten, de profeten, heeft verkondigd. Broeders en zusters, ziet u de parallel met Daniël hoofdstuk 12? In Daniël hoofdstuk 12 lazen wij hoe deze man in linnen klederen zijn handen opheft naar de hemel en zweert bij hem die eeuwig leeft. Zo ook in Openbaring 10 lezen wij over deze machtige engel die zweert, die zijn handen opheft naar de hemel en zweert bij hem die eeuwig leeft. Dus er wordt een eed gezworen. En in Daniël hoofdstuk 12 is er een belofte. Er zal een einde komen aan het verbrijzelen van de macht van het heilige volk. En zo is ook hier in Daniël hoofdstuk 10 een belofte. Namelijk dat in de dagen van de stem van de zevende engel, wanneer hij bazuinen zal, het geheimenis van God volleindigd zal worden. Gelijk hij zijn knechten, de profeten, heeft verkondigd. Wat is het geheimenis Gods? In Colossense 1, vers 26 en 27 vinden wij het antwoord. Colossense 1, vers 26 en 27.
Daar staat over het geheimenis Gods, namelijk de verborgenheid, die verborgen is geweest van alle eeuwen en van alle geslachten, maar nu geopenbaard is aan zijn heiligen, aan wie God heeft willen bekendmaken, welke zij de rijkdom der heerlijkheid deze geheimenis, of deze verborgenheid onder de heiden. Welke is Christus onder u, de hoop der heerlijkheid? De King James zegt het nog krachtiger, daar staat Christ in you, the hope of glory. Het geheimenis Gods is Christus in u, de hoop der heerlijkheid. Wat betekent dit? Het betekent ten eerste dat u hoop hebt. Ten tweede dat u hoop hebt op de heerlijkheid, indien Christus in u woont. Hoe is dit dan mogelijk? En wat betekent dit voor ons? Broeders en zusters, wanneer wij lezen in Openbaring hoofdstuk 10, dat het daar spreekt over de volleindiging van het geheimenis Gods, dan betekent dat dat God zijn verbondsbelofte in vervulling zal doen gaan. Dat hij het karakter van zijn volk dusdanig zal veranderen, dat Jezus Christus zichtbaar zal worden in zijn kinderen. Het geheimenis Gods is Christus in u, de hoop der heerlijkheid. Waarom hebben wij hoop op heerlijkheid? En wat is de heerlijkheid waarop wij mogen hopen? Toen Mozes op de berg Sinaï de Heere vroeg, Heere, toon mij uw heerlijkheid. Toen kreeg hij het antwoord, gij kunt mijn aangezicht niet zien. Maar de Heere verkondigde hem zijn heerlijkheid. En dat was zijn karakter. We kunnen het lezen samen. Exodus hoofdstuk 33. Exodus hoofdstuk 33. Er staat in vers 18 dat Mozes vraagt, doe mij toch uw heerlijkheid zien. Vers 19, dan antwoordt de Heere, ik zal mijn luister aan u doen voorbijgaan en de naam des Heeren voor u uitroepen. Ik zal genadig zijn wie ik genadig ben en mij ontfermen over wie ik mij ontferm. Maar hij zeide, gij zult mijn aangezicht niet kunnen zien, want geen mens zal mij zien en leven. In Openbaring 1 vers 7, waar de preek mee begon, hebben we gelezen, alle ogen zullen hem zien wanneer hij wederkomt. Maar er staat hier duidelijk, niemand zal hem zien en leven. Tenzij, zoals in Hebreeën hoofdstuk 12 vers 14 staat, bij geheiligden. Wat is dan die heiliging? Er staat in de Bijbel, wees heilig, want de Heer bent heilig. En dan staat er in hoofdstuk 34 in Exodus, dat de Heere voorbij ging aan Mozes en riep, Heere, Heere, God barmhartig en genade, langmoedig, groot van goede tierenheid en trouw, die goede tierenheid bestendig aan duizenden, die ongerechtigheid, overtreding en zonde vergeeft, maar de schuldige houdt haar zeker niet onschuldig. De ongerechtigheid der vaderen bezoekende aan kinderen en kindskinderen, aan de derde en vierde geslacht. Met andere woorden, de heerlijkheid waarop wij mogen hopen, is het feit dat wij het karakter van Jezus Christus, het karakter van God, deelachtig mogen worden. Wanneer Christus in u woont, dan hebt u hoop dat ondanks al uw zonden, ondanks al uw karakterproblemen, ondanks al uw zwakheid, het karakter van Jezus Christus in u gevormd kan worden en zal worden. Want God heeft het beloofd. Niet omdat u zo hard uw best doet. Niet omdat u zo bekrompen leeft en ja, op alle mogelijke manieren uzelf tuchtigt en kastijdt en pijnigt. Maar omdat de Heere beloofd heeft u gerechtigheid te geven. Niet uw eigen gerechtigheid, maar de gerechtigheid van Jezus Christus, de Zoon van God. Niet omdat u het verdiend hebt. Niet omdat u er hard voor gewerkt hebt. Niet
omdat u het waardig bent, maar omdat Jezus Christus het beloofd heeft. Omdat God het u wil geven uit genade en uit genade alleen. We hebben gelezen in Daniël hoofdstuk 12. Die man in linnen klederen heft zijn hand op naar de hemel. Handen op naar de hemel en zweert. Er is een eed. Er is een tijdsprofetie. En er is een belofte. De macht van het heilige volk zal hersteld worden. Openbaring 10. We zien een vergelijkbaar beeld. Die engel heft zijn handen op naar de hemel en zweert bij hem die eeuwig leeft. Er zal geen tijd meer zijn. Dus er wordt verwezen naar die tijdsprofetieën. En dan staat daar, er is dus die eed, er wordt gezworen en er is een belofte. Dat het geheimenis Gods vervuld zal worden. Dat Christus in u ten volle geopenbaard zal worden. Gelooft u dat? Gelooft u dat u rechtvaardig kunt worden? Dat zegt u goed doen. Hij heeft het beloofd. Er is een eed en een belofte. In Daniël hoofdstuk 12. Er is een eed en een belofte. In Openbaring hoofdstuk 10. En dan wil ik u vragen om samen met mij Hebreeën hoofdstuk 6 open te slaan. Dan lezen wij wat deze eed en deze belofte voor ons betekent. Hebreeën hoofdstuk 6. Sorry, misschien zei ik het verkeerd. Hebreeën hoofdstuk 6. Vanaf vers 13. En ik wacht tot iedereen klaar is met water. Dit is de kern waar het om gaat. Wat betekenen die eed en die belofte voor ons vandaag? Wat betekent het heiligdom voor ons vandaag? Want toen God aan Abraham zijn belofte deed, zwoer hij, omdat hij bij niemand hoger kon zweren, bij zichzelf. Zeggende, voorzeker zal ik u zegenen en zekerlijk u vermeerderen. En zo, door geduld te oefenen, heeft deze het beloofde verkregen. Want mensen zweren bij wie hoger is. En de eed dient hen tot bekrachtiging, als einde van alle tegenspraak. Einde van alle tegenspraak. Daarom heeft God, toen hij des te nadrukkelijker aan de erfgenamen der belofte het onveranderlijke van zijn raad wilde doen blijken, zich onder ede verbonden, omdat door twee onveranderlijke dingen, namelijk de eed die niet veranderd kan worden en de belofte die niet veranderd kan worden, waarbij het onmogelijk is dat God liegen zou, wij die tot hem de toevlucht genomen hebben, een krachtige aansporing zouden hebben om de hoop te grijpen die voor ons ligt. De hoop der heerlijkheid. Christus in u. Daar hebben wij als een anker der ziel dat veilig en vast is. En dat rijdt tot binnen het voorhangsel. Waarheen Jezus voor ons als voorloper is binnengegaan. Naar de ordening van Melchizedek. Hoge priester geworden in eeuwigheid. Broeders en zusters. De eed en de belofte in Daniël hoofdstuk 12. De eed en de belofte in Openbaring hoofdstuk 10 leiden u naar de eed en de belofte in Hebreeën hoofdstuk 6 en leiden u het heiligdom binnen, binnen het voorhangsel waar Jezus Christus als hoge priester is voorgegaan. Daar hebben wij een anker voor onze ziel. Het verbond waarvan Jezus Christus de middelaar is, is dat de Heer zijn wetten in ons hart zal schrijven, in ons verstand en in ons binnenste, in onze geest. Dat hij ons, al ons denken en al ons voelen, al onze gedachten en al onze emoties in overeenstemming zal brengen met zijn wet, met zijn wil. En die wet is samengevat in twee woorden, twee geboden. Hij zult de Heer uw God lief hebben met geheel uw hart, met geheel uw ziel, met geheel uw verstand en met al uw kracht. En uw naaste als uzelf. Met andere woorden, wanneer God zegt dat hij zijn wet in ons binnenste zal schrijven, dan zegt hij dat hij ons liefde zal geven voor anderen en voor hem. Voor hem eerst en voor anderen. De vraag is, wilt u een liefdevol mens worden?
Amen. Ja, zeker. Ik, de vraag, wilt u heilig worden, klinkt misschien van zwaar. Nou, ja, nee. Wilt u een liefdevol mens worden? Zeker. Dus dezelfde vraag. Dus uiteindelijk, als u niet geheiligd wilt worden, is daar de deur. Als u geen liefdevol mens wilt worden, is daar de deur ook. Omdat de kerk bedoeld is voor mensen die geheiligd willen worden. Als u nog geen liefdevol mens bent, mag u blijven. Als u 1000 problemen heeft, karakterproblemen, bergen zonden, u mag blijven, zolang u maar geheiligd wilt worden. Als u een probleem hebt met agressie, een probleem met ongeduld en irritatie en uw frustratie niet kwijt kunt, u mag blijven, u bent welkom. Mits u veranderd wilt worden, mits u vastklampt aan de belofte van de Heer Jezus Christus, gij zult kracht ontvangen. De macht van het heilige volk zal hersteld worden. Hoe dan? Door geloof. De Heer Jezus Christus heeft het beloofd. En hij is onze hoge priester in het heiligdom. Vaak wordt de boodschap van het heiligdom gebracht op de manier wij moeten brengen. Onze zonde, onze schuld en onze last. En dat het heiligdom wordt gepresenteerd als een soort van last. Terwijl het heiligdom is de bron van onze kracht. Of de Heer zelf in het heiligdom is de bron van onze kracht. Wanneer onze blik gericht is op de Heer Jezus Christus, daar ontvangen wij onze kracht. En dat zien we ook. En daarmee wil ik afsluiten. Handelingen, hoofdstuk 7. Handelingen hoofdstuk 7, daar lezen wij over Stefanus. Stefanus, die wordt voor het kerkelijk tribunaal gedaagd als het ware en beschuldigd door de hoge priesters, of door de hoge priesters, door de schriftgeleerden, door de kerkleiders van zijn tijd, dat hij de wet van Mozes probeert aan de kant te zetten. En hij reageert erop. En hij herhaalt de geschiedenis van Israël en hij concludeert. Hij sluit dan zijn woord, zijn pleidooi, sluit hij af in vers 50 met de woorden, vers 51. Hardnekkigen en onbesnedenen van hart en oren. Gij verzet u altijd tegen de Heilige Geest. Gelijk uw vaderen, zo ook gij. Wie van de profeten hebben uw vaderen niet vervolgd? Zelfs hebben zij hen gedood die geprofeteerd hebben van de komst van de rechtvaardigen. Van wie gij nu verraders en moordenaars geworden zijt. Gij die de wet ontvangen hebt op beschikking van engelen, doch haar niet hebt gehouden. Dat is denk ik een van de ernstigste vermaningen die je in de Bijbel zult vinden. Hardnekkigen en onbesnedenen van hart en oren, gij verzet u altijd tegen de Heilige Geest. En dat wordt tegen kerkleiders gezegd. Kun je je voorstellen? Het verbondsvolk, de kerkleiders daarvan, krijgen dit te horen. En het is niet aan mij om te zeggen welke kerkleider dat vandaag de dag dit woord voor geldt. Maar de tijd zal het leren. Want karakter zal zich openbaren. Dat zie je ook hier, wanneer we dan verder lezen. Dan staat er, toen zij dit hoorden, sneed het hun door het hart en zij knersten de tanden tegen hem. Vers 55, ik ga verder. Maar hij, Stefanus, vol van de Heilige Geest, sloeg de ogen ten hemel en zag de heerlijkheid Gods en Jezus staande ter rechterhand Gods. En hij zeide, zie, ik zie de hemelen geopend en de Zoon des mensen staande ter rechterhand Gods. Maar zij begonnen luidkeels te schreeuwen, stopten hun oren toe en stormden als één man op hem los. En zij wierpen hem de stad uit en stenigden hem. En de getuigen legden hun mantels af aan de voeten van een jonge man, Saulus genaamd. En zij stenigden Stefanus, die de Heere aanriep, zeggende, Heere, Heer Jezus, ontvang mijn geest. En op de knieën vallende, riep hij met luider stem, Heere, reken hun deze zonde niet toe. En met deze woorden het sliep hij. Er zijn dus twee soorten kerkgangers.
Of twee soorten kerkleiders ook. Stefanus was ook een kerkleider. Aan de ene kant waren er kerkleiders die zich altijd verzetten tegen de Heilige Geest. Zo staat het in het woord. En aan de andere kant was dat een man, Stefanus. En van hem staat geschreven, hij was vol van de Heilige Geest. Maar hoe was hij vol van de Heilige Geest? We lezen dat zijn blik gericht was op de Heer Jezus Christus in het Heiligdom. Broeders en zusters, waar is uw blik? Waar bent u met uw gedachten door de week? Waar bent u met uw gedachten vandaag en op de zaterdag, week na week? Wilt u kracht ontvangen? God heeft het beloofd. Hij heeft zijn belofte bekrachtigd met een eed. Maar de vraag is, waar is uw blik? Ziet u op Jezus? Maar hij, vol van de Heilige Geest, sloeg de ogen ten hemel en zag de heerlijkheid Gods en Jezus staande ter rechter van God. Je ziet hier dat hier twee groepen mensen zijn. Twee soorten kerkleiders. En hetzelfde kan gezegd worden van kerkgangers. Aan de ene kant zijn er zij die zich altijd verzetten tegen de Heilige Geest. Die niet geheiligd willen worden. En aan de andere kant zijn er zij die geheiligd worden door het woord. En Stefanus was er één van. Want als we kijken naar hoe hij reageert op deze steniging. Stefanus wordt niet boos. Hij gaat niet schelden. Hij pakt geen stenen op en smijt ze terug naar die fariseeën en schriftgeleerden. Nee. Hij gaat op zijn knieën. En hij bidt voor zijn vijanden. Heren, reken hun deze zonde niet toe. En dat doet me denken aan de woorden van de Heer Jezus Christus zelf. Aan het kruis, toen hij de dood nabij was. Vader, vergeet hem. Want zij weten niet wat zij doen. Dus wij zien hier de openbaring van het karakter van Jezus Christus. Te midden van de zwaarste beproeving, vervolging. En Stefanus is vol van de Heilige Geest. Heeft zijn blik gericht op het kruis. Heeft zijn blik gericht op het heiligdom. Ziet Jezus Christus staande ter rechterhand Gods. En in hem wordt het karakter van Jezus Christus geopenbaard. Te midden van vervolging. Maar we zien ook een andere groep. In wie het karakter van Satan geopenbaard wordt. Kerkleiders van Jeruzalem. De Heer Jezus zei ooit tegen de fariseërs: gij hebt de duivel tot vader en wilt de begeerden van uw vader doen. Die was een mensenmoeder van den beginnen en staat niet in de waarheid. Want er is in hem geen waarheid. Wanneer hij de leugen spreekt, spreekt hij naar zijn aard. Want hij is een leugenaar en de vader der leugen. Deze mensen, deze kerkleiders waren ook moordenaars. Openbaarden het karakter van Satan. Toen zij een rechtvaardige man genaamd Stefanus vermoorden. Welk karakter wordt in u gevormd? Wordt u gevormd door de waarheid? Neemt u het woord ter harte? De kracht van het heilige volk zal hersteld worden. Stefanus was vol van de Heilige Geest, omdat hij zijn blik gericht hield op het heiligdom. Op Jezus Christus, zijn hovenpriester, onze hovenpriester. En zo kunt ook u vol zijn van de Heilige Geest. Als u uw blik gericht houdt op het heiligdom en de verbondsbelofte gelooft, ik zal mijn wetten in hun hart schrijven en in hun binnenste. De Heere heeft het beloofd. Gelooft u zijn belofte. In Hebreeën 8 vers 6, of Hebreeën 8 vers 1 en 2 eigenlijk, dan lezen we: de hoofdzaak van ons onderwerp is dat wij zulk een hoge priester hebben, die gezeten is ter rechterzijde van de troon der majesteit in de hemel, de dienst verrichtende in het heiligdom, in de ware tabernakel, die de Heere opgericht heeft en niet de mens. En er staat er in vers 6, nu echter heeft hij een zoveel verhevene dienst verkregen, als hij de middelaar is van een beter verbond, waarvan de rechtskracht op betere beloften berust. Het betere verbond is dat de Heere zijn wet in ons binnenste zal schrijven.
Wilt u dat, broeders en zusters? Zoekt u dan ook die geboden beter te begrijpen? Bent u daar ook mee bezig? Het is heel gemakkelijk om te denken, wij zijn Adventisten, we gaan op Sabbat naar de kerk, dus we houden de Sabbat. Maar er staat niet alleen dat we moeten houden, maar ook moeten heiligen. Het heilig houden van de Sabbat en het op zaterdag naar de kerk gaan zijn twee verschillende dingen. En ook daarom wil ik de Heer vragen, Heere, help mij uw Sabbat te heiligen. Help mij om alle woorden die ik niet zou moeten spreken op de Sabbat, om te spreken op de Sabbat. Er zijn bepaalde aardse, wereldse bezigheden waar niks mis mee is, 6 dagen in de week. Maar die op Sabbat niet gepast zijn. Als het gaat om tijdens de Sabbatschool noem ik een voorbeeld. Als er staat, gij zult niet doden. Nou ja, ik weet niet of je woorden daar zitten, maar ik denk dat de meeste van u zien er redelijk onschuldig uit. Dat zou ik zeggen. Maar zelfs als je moordenaar zit, dan is daar vergeving en genade. Mits u geheiligd wilt worden, dan kunt u ook verlossing krijgen. En zelfs die wil om geheiligd te worden, wordt ons van God gegeven. Het is alles genade. Maar wij moeten wel keuzes maken. Maar als daar staat, gij zult niet doden. En er staat om een pakje sigaretten, roken is dodelijk. Hoe ver willen we dan dat verbod interpreteren? Als het staat heel duidelijk, roken is dodelijk, en in de Bijbel staat gij zult niet doden, dan betekent dat ik niet moet roken. Als er staat, als ik weet dat alcohol mijn hersencellen doodt, dan betekent dat ik geen alcohol moet drinken. En zo met al die slechte gewoontes, al die dingen in mijn leven die mijn lichaam schaden. De Bijbel leert ons lichaam is een tempel van de Heilige Geest. De Bijbel zegt dat het heiligdom gereinigd moet worden. Dus het betekent ook dat ik zorg moet dragen voor mijn lichaam. Dat ik daarover na moet denken, Heer, hoe kan ik voor mijn lichaam zorgen? Op een manier dat het u eert. Als het gaat om het gebod, gij zult geen overspel plegen. De Heer Jezus Christus legt dat gebod heel duidelijk uit. In Matthäus, hoofdstuk 5. Vers 27. Gij hebt gehoord dat er gezegd is, gij zult niet echt breken. Maar ik zeg u, een ieder die een vrouw aanziet om haar te begeren, heeft in zijn hart reeds echt breuk met haar gepleegd. Met andere woorden, ook in onze tijd is het niet de bedoeling dat we pornografie gaan kijken. Ik noem maar iets. En ik denk dat dat voor veel mensen het probleem is in de maatschappij, dus ik veroordeel niemand. Voor diegenen die daarmee worstelen met seksuele zonden en verslavingen, gij zult kracht ontvangen. De Heere kan u vrijmaken, wat uw zonden of verslavingen of problemen ook zijn. De Heere veracht u niet in uw zwakheid. Laat dat duidelijk zijn. Wat uw zonden ook zijn, hoeveel en hoe groot, doet er even niet toe. De Heere veracht u niet in uw zwakheid. Hij is genadig en barmhartig. En hij bekommert zich om diegenen die zwak zijn en die hun zwakheid erkennen. Het is inmiddels 12 jaar geleden dat ik zelf op mijn knieën gegaan ben. Dat ik gezegd heb, Heere, hoe ik leef, ik weet dat het niet is hoe ik moet leven. Ik heb van kinds af aan de geboden gehoord. Ik heb een heleboel gedaan die niet in overeenstemming waren met die geboden. Ik ben op mijn knieën gegaan en ik heb gezegd, Heere, ik weet dat dit niet is hoe ik moet leven. Begrepen. Ik heb de kracht. En het is interessant dat vanaf die dag de Heer mij kracht gegeven heeft te stoppen met roken. Dat ik sinds die tijd, voor zover ik me kan herinneren, geen alcohol meer heb gedronken. In elk geval niet meer dronken ben geweest. En dat ik sinds die tijd ook geen pornografie meer gekeken heb. En ik spreek daar open over, omdat ik weet dat er mensen zijn die daarmee worstelen. En ik wil dat u weet dat u vrij kunt worden. Ik weet dat dit voor veel jonge mensen een probleem is. Dat het een last is.
De Heere veracht u niet, maar hij kan u vrijmaken. En er zijn veel andere dingen. Ik was iemand met een onmogelijk karakter. Sommigen van u vinden mij misschien nog steeds onmogelijk. Misschien is dat een goed compliment. Sommige mensen vonden de Heer Jezus ook onmogelijk. Maar goed, dat laat ik aan de Heer over om te beoordelen. Maar ik weet wat de Heer voor mij gedaan heeft. Ik weet waar ik vandaan kom. Hoe ik eigenlijk gedoemd was om buiten de samenleving ergens een plekje te vinden. Omdat ik zo door pijn en verdriet gefrustreerd en agressief was en boos. Heel veel boosheid. Maar ik heb een belofte gekregen. Toen ik op mijn knieën ging, werd ik herinnerd, werd ik bepaald bij het evangelie. Dat de Heer voor mij aan het kruis is gestorven. Heel persoonlijk, voor mijn zonde. En dat ik zou leven. Dat Hij een plan had voor mijn leven. En als ik kijk wat Hij de afgelopen jaren voor mij gedaan heeft, dan zeg ik, prijs de Heer, ik ben benieuwd naar de toekomst. Broeders en zusters, de boodschap die ik u wil brengen is geen boodschap van veroordeling. De wet en het evangelie gaan samen. Soms worden wij door de wet als met een stok geslagen. En het doet even pijn. Maar het evangelie verbindt onze wonden. Er is genezing. Er is vergeving. Er is verlossing. Er is kracht. En daarmee wil ik afsluiten. Gij zult krachten. Amen. Ik zou u willen vragen om samen met mij voor zover mogelijk is neer te knielen en dan samen te bidden. Grote en almachtige God, schepper van hemel en aarde. Vader, wij danken u. Ik dank u voor uw belofte. Vader, dat u ons niet veracht in onze zwakheid. Dat u ons niet veracht met al onze karakterproblemen. Met al onze lelijke eigenschappen. Dat u ons niet veracht in onze zwakheid, Heer. Maar dat u gekomen bent om te verlossen. Om zondaars te redden van de dood. Ik dank u voor de kracht van het evangelie. Ik dank u dat ik dat in mijn eigen leven heb mogen ervaren. En dat die kracht van het evangelie voor een ieder is. Die u roept en die uitverkoren is. En een ieder die uw belofte ter harte neemt en gelooft. Heer, ik wil u danken dat uw belofte ook voor ons is en voor onze kinderen. En ik wil u bidden, Vader, dat u een ieder die hier vandaag aanwezig is, geloof wilt geven. Dat wij mogen geloven dat de God die niet kan liegen, die bij zichzelf gezworen heeft, dat wij kracht zullen ontvangen. Dat de macht van het heilige volk om heilig te leven hersteld zal worden. Dat het geheimnis Gods in ons voleindigd zal worden. Christus in ons, de hoop der heerlijkheid. Zodat net als in Stefanus het karakter van Jezus Christus ook in ons geopenbaard mag worden. Te midden van vervolging. Dat wij vol mogen zijn van de Heilige Geest. Daar waar anderen zich altijd tegen uw Heilige Geest verzetten. Vader, dat wij onze blik gericht mogen hebben op u in uw heiligdom. Op uw Zoon aan uw rechterhand in uw heiligdom. Heer Jezus Christus, u bent onze hoge priester. U bent in alle dingen op gelijke wijze als wij verzocht geweest door zonde te zondigen. Heer, u kent onze zwakheden en de dingen waar wij mee worstelen. En ik dank u dat wij in alle eenvoud tot u mogen gaan in de wetenschap dat u ons niet veracht. In de wetenschap dat u ons wilt helpen. Dat u ons kracht wilt geven. En dat u ons naar uw belofte rechtvaardig zult maken. Ik dank u daarvoor, Heer. Ik dank u dat wij reeds nu door geloof in uw bloed die vergeving van onze zonden mogen aannemen. En dat we mogen weten dat u ons genadig bent. En dat we uit die genade mogen leven. Dat wij veranderd mogen worden van heerlijkheid tot heerlijkheid. In Jezus' naam. Vader, ik bid u voor de kinderen die hier vergaderd zijn vandaag, Heer. Geef hen een liefde voor uw woord. Geef hen de genade om uw woord te bestuderen.
Geef ook de volwassenen de genade om tijd vrij te maken om uw aangezicht te zoeken in gebed. Geef hem de genade, Heer, om u te dienen, om u te kennen. Om u te dienen zoals u gediend wilt worden. Om u te kennen zoals u gekend wilt worden. Openbaar uzelf aan uw volk. En geef, Heer, dat dit huis gevuld mag worden met uw heerlijkheid. Dat gezinnen die uit elkaar dreigen te vallen, de behoudende en reddende kracht van het evangelie mogen leren kennen. Dat huwelijken die uit elkaar dreigen te vallen, herstel en genezing mogen ervaren doordat u met macht en majesteit karakters verandert en problemen uit de weg ruimt. Geef mannen en vrouwen die gehuwd zijn elkaar, geef hen de genade elkaar te begrijpen en naar elkaar te luisteren. Vader, ik bid u dat u een herstel wilt brengen in uw gemeente. Dat uw volk vol vreugde mag zijn in de wetenschap dat het evangelie een levende kracht is. Een levensveranderende kracht. En ik dank u daarvoor, Vader. In Jezus' naam. Ik bid u ook voor een ieder die worstelt met verslavingen. Die worstelt met slechte gewoontes. Waarvan hij of zij weet dat hij daarmee moet breken. Dat het zijn ziel vernietigt. Ik bid u, Vader, voor diegenen die zulke gewoontes hebben en dat nog niet inzien, geef hen verstand, geef hen inzicht. En ik dank u, Vader, dat u bij machte bent om ons verstand te verlichten. Ik dank u, Heer, voor uw goedheid, voor uw grootheid en voor uw genade. En voor de hoop op uw wederkomst, want u zult spoedig wederkomen. Ik dank u dat u uw volk zult voorbereiden, dat uw volk mag leven uit uw kracht. En ik bid u, Vader, dat u genezing wilt brengen daar waar mensen verwond zijn geraakt door hun eigen zonde of de zonde van anderen. En ik dank u, Heer, dat u onze heelmeester bent. In Jezus' naam. Amen.